Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten via Mietje Beach. Och, daar is Diana. Och, goedemorgen. Goedemorgen. Vroeg, wat zijn ze allemaal hier aan het doen? Ja, van alles. Een sneeën, bomen sneeën, een schredderen. We kregen allemaal workshops eigenlijk. Dus ja, eigenlijk weer een hele goede aanvulling op de studie wat ze aan het volgen zijn. En de praktijk. Doe, pak toch maar dat ziet er verder. Je doet de henjes dat zo bekijken. Ja, Juverta. Of Ja. ja, Juverta. Juverta. Ja, Diana, het is herfst, dat is natuurlijk een heel pak werk hier. Ja, je ziet heel veel werk op dit moment. Maar dit is ook het juiste moment van het jaar inderdaad om dit soort werkzaamheden te laten doen. Camping is rustig, dus jullie hebben er geen last van, hè. En als het nu gebeurt, op het voorjaar zit weer alles tip-top trop. Dus, Ja, er gebeurt eigenlijk van alles bij een bodemonderzoek, van alles, hè. heel veel activiteiten op dit moment hier. En dat is eigenlijk een persoon. Daar is in het begin. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Hoi. Wat zijn we er allemaal mee bezig? Och, we zijn hier zoveel mee bezig. En te beginnen heb ik hier een inspectie gedaan aan de boom. Ja, in de vorige aflevering heb ik dat alles uitgelegd. Er is hier ook een heel plan van gekomen. En vandaag hebben we hulp van Juverta, de leerlingen van de Groene School, om de uitvoering van dat plan wat ik hier gemaakt heb. En we zijn op diverse locaties bezig. Aan deze kant zien de jongens met de versnipperaar, tag aan het versnipperen. Aan deze kant gewoon ze zien wie er gekomen wordt in een boom. Aan de achter zijn ze al aan het zeggen. Er zijn ook een groepje bodemmonsters aan het nemen, dus er is heel veel activiteit. Ja, dat zie ik, behalve duikers, de rest is allemaal hier. Ja. Dus pak maar ergens een stuk in het gezond. Wat zijn ze eigenlijk aan het doen? We zijn bezig met een grondboring. De studenten moeten op een gegeven moment een grondverbeteringsplan maken. En die grondverbeteringsplan dat is voor, als advies aan particuliere tuinen. Om eigenlijk de echte hoveniers een goed advies te kunnen laten geven. En wie deboren ze dan? Kijk, het echte leven zit natuurlijk in de eerste halve meter van de grond. Ja. Maar voor de studenten als ze richting milieu willen gewoon, dan moeten ze echt een meter, anderhalf, misschien wel toch wel 3 meter tot aan het grondwater nog kunnen komen. Als ze terug op school zijn, kunnen ze een keer een proefje doen. Dan gooien we de grond in een buisje. Ja? En dan kun je dus meten hoeveel lucht in de grond zit. Maar dat ga ik wel een andere keer uitleggen. Ja? Ja, Guido, je hebt eigenlijk geen ogen genoeg voor de veiligheid, of wel? Ja, er gebeurt heel veel. Maar we hebben wel op eerdere groepen wat die bezig is over in bestaan. En wat uiteraard de veiligheid in de gaten houdt. We hebben instructie gehad van tevoren. Wat belangrijk is, dat ze met de machine kunnen werken. En continu wordt aan de veiligheid aandacht besteed. Ik heb er genoeg aan, ja, besteed. Ik zit voorop. Vanmorgen zijn we hier begonnen. En van Erik Merks, de boomverzorger, hebben we hier een goede leiding gehad over het terrein. En het er ons laten zien welke werkzaamheden hier moeten weer verrichten om de veiligheid te garanderen voor de recreanten hier op het terrein, de campinggasten. Want die staan vol bomen die wat onderraad nodig hebben. En de oerlijk hebben we gehad en nu zijn we bezig met de werkzaamheden om die boom te verzorgen. Waardoor dat straks hier een veilige situatie ontstaat voor de campinggasten. Je ziet, daar zijn ze bezig met de sneu van de boom. En daar werden de takken die van de sneu afkomen, werden daar versnipperd en dat wordt meteen in de border verwerkt. Is natuurlijk wel een prachtig leerproject hier op zo'n heel grote accommodatie, of niet? Ja, fantastisch. Een mooie locatie. En toch een specialisme binnen het hovenierswerk. Het doel is dat door je toptroe te halen. Met tek afzeggen is het vaak zo dat ze in bedwang moest houden op een of andere manier. En Jocht gebruikt die de trapsnede. Trapsnede is, als ze een dode tak hebt, ze zo vuurdig, dan zegt aan de ene kant even over de helft in. Aan 10 centimeter boven aan de andere kant, dan blijft dat tak nog staan. Dan kent er zo'n zeeg aan de gordel hangen en heeft er 2 heen vrij
bij de tak te begeleiden. En dus even klik-klak, drukt er en dan kunt je hem weggooien. Vaak is een tak met één hand niet vast te houden. En dat is wat Jort deed, trapsneden. Heel duidelijk. Kijk, aan die kant is iets een Jort, daar gaat nu de boom in. Die heeft een lijntje helemaal over de boom geschoten of gegooid. En dat blijft wel ergens hangen. En zodoende klimt hij nu omhoog met een SRT-systeem. Dat betekent dat er op één lijn omhoog gaat. En die touw die blijft hangen? Ja. Hij zou best daarboven zijn tekstje kunnen bereiken, maar dan zakt hij maar en dan blijft wel ergens hangen. Ja. In een tak. In een tak. In een andere tak. Ja. Ja. En uit de honger heeft er hem vastgezet met een bepaalde knoop. Stel dat er gaat gebeuren met hem, het kan een wespennest tegenkomen of zo, dan kan ik hem van hieronder laten zakken. Oh, dus eigenlijk aan alles gedacht. Ja. Op een zwaar gewicht zoals ik? Ja. Ja, als ik het lukt om er boven te komen, laat ik dich wel zakken. Nou, dat doen we de volgende keer, de volgende programma. Ja, Diane, hier werd ook gezorgd voor de innerlijke mensen. Ja, zeker. Dat is altijd belangrijk. Hè? Een beetje warmte van binnen. En dan kunnen ze weer aan de slag, krijgen ze een energie. Maar ja, Ton, hè? Dat is altijd weer op het goede moment hier. Ja? Ja, hoe gaat het eten is te bunnig en ik denk dat we dat als vast onderdeel met kunnen nemen. Hè? Ja, zeker. Door voor aankoken met Ton. Aankoken met Ton. Kijk eens aan. Kijk eens hier, lekker worstje erbij. Ja, Wat wat is dikke. dat? Ja, tuurlijk. Nou, ik ga altijd eerst nog met naar de cameraman, want hij moet werken, hè, jong. Alsjeblieft, hè, jong. Ja, beste kijkers, ik kreeg er langzaam honger van. Ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Aanpoten. Met Ton. En Diana natuurlijk. Zeker. En dan zijn we ons weer terug. Ik zal zeggen, blijf gezond en tot de volgende keer. Smakelijk. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.